Er was een man die dolgraag zelfmoord wilde plegen. Waarom precies, dat was hem zelf niet goed bekend. Hij had die drang bij zijn geboorte meegekregen, zoals een ander taalgevoel of zangtalent. En in de lente had hij enkel het verlangen om zich aan een der groene takken op te hangen. Dat is een tamelijk bescheiden wens, niet waar? Een mensenlust, dat is zijn leven, zeg ik maar. Alleen hij kon het niet, meteen al niet als jongen, toen hij na schooltijd dikwijls aan de spoordijk zat. Oh, hij was ziels en ziels graag voor een trein gesprongen, om te vergeten, hij wist niet nauwkeurig wat. Hij wou zijn vader en zijn moeder niet verdrieten, en daarom liet hij de gedachte steeds weer schieten. Want een geweten is iets moois, maar als je het hebt, dan ben je wel ontzettend zwaar gehandicapt. Hij nam zich voor zijn ouders sterven af te wachten en had geluk, ze werden geen van beiden oud. Maar zie, een leven wordt bepaald door vreemde krachten, want in de tussentijd was hij gewoon getrouwd. Hij had een uitgebreide voorraad slaaptabletten die hij vaak telde als de schemering aan kwam zetten. Oh, hij kon makkelijk bereiken wat hij wou, en toch hij deed het niet, hij had een brave vrouw. En toen ze eindelijk gestorven was na jaren, zag hij de kans tot zijn verdriet nog steeds niet schoon, om zelf die lang verbeide haven in te varen. Hij was de vader van een dochter en een zoon, maar zijn geduld begon zo langzaamaan te slinken. Hij was nu vastbesloten om zich te verdrinken. Hij had de plek al uitgezocht, het was bij een brug. Hij dacht, hier doe ik het, o God, maak het toch vlug. Het duurde lang voordat hij klaar was met zijn taken, maar toen hij voor zijn kinderen nauwelijks meer bestond, ging hij er op een avond blij een eind aan maken. En bij die brug, daar vond hij toen een zieke hond. Hij had het dier het liefst ter plaatse willen borgen, maar nee, hij bleef er tot zijn laatste snik voor zorgen. En gaf toen eigenlijk met tegenzin de geest. Hij dacht, wat gaan ze met hem doen, het stomme beest. Er was een man die dolgraag zelfmoord wilde plegen. Waarom, dat wist hij niet, al zijn de redenen zat. Ik weet er zo wel uit mijn hoofd een stuk of negen, al heb ik zelf de aandrang nooit zo sterk gehad. Ach, om iets waar te maken van zijn liefste dromen, had ieder ander het vast niet zo nauw genomen. Maar hoe dan ook, dat heeft die man dus wel gedaan. Hij is gewoon als ieder ander doodgegaan.